Weer een mooi room in de kern. Oh, heel mooi room, ja. En de familie, die zit wel graag aan de vrouw, hè? Ja, klopt. Ja, ik wil er zelf ook wel om, hè. Ja hoor. Nou, dat weer een dag en zeg maar, ik bij de werker en ik hier een bed in mijn thuis, zeg maar. En toen hing niks in de gaten nog. En dan kreeg ik in één keer de visite om 10 uur. En dan kwam mijn familie al langs. Nou, dan ik dan niks in de gaten. Zie een gebakman om, dus we zitten hier mooi aan de koffie in de bak. En dan hier komt er een camera op het heen. En nou, toen ik al wat in de gaten. Ik denk, hé, dat is niet waar. Maar toen had ze heel een interview met me en de familie wil me eigenlijk gewoon een vrouw hebben. Ja, ik ben er net single om te weer, hè? Hey, hey, wat een heerlijke dag. Ik werd er een vriendinnen opbellen, Teunie de Boer. En die zei van, maar Jessica moest even zien, want er is een leuke vent op hier. Dus jongens, ga ik even jongen. En toen dacht ik, ja, ik het wel wat. En ik ging nachtjes, dus toen kon ik telkens even de herhaling zien. Dus daar had ik een paar keer even jongen. Nou, ik denk, dit dobben. En toen had ik 's nachts maild. Nou, hier. Dan hebben we eerst gemaild. Ja. Om elkaar een beetje wat te leren kennen. En daarna ben ik op stap geweest. In Heerenveen voor de eerste keer in de kroeg. En tweede keer. Toen ben we naar Reetreden geweest, naar Thealf. Ja, spannend. Ontzettend spannend. Ja. Maar ja, gewoon dwang. Weeg je erop. En we zijn in juli 2015 hier samen mee en ik ben hierheen gewoon. Hien je elkaar getroffen zonder het programma hier? Nee. Nee. Ik ben helemaal net in deze contraien dat ik denk van god, daar moet ik eens even heen. Nee, dan wie ik gewoon daar wat in de waarden hing je leun. Dat die en Leenton, vond ik het samen ook altijd mooi. Dan als je dan een vrouwtje zou zeggen, nou, dan vond ik het wel leuk van jong. Maar van de rest uit maar eigenlijk niks, is toch? Nee. Vijfde verkeer. Nee. Ja, nou ja, dan ben je wat ouder, ja. Dan zit je wat alleen nog thuis, ja. Dan wordt het al wat oors, hè. Nou vind ik het mooi. Nou, je thuis komen en er zit iemand op je te wachten, dat is mooi, hè. En tijd steeds klaar en ja, je hebt gewoon die bij je en ja. Dat is heel mooi, no? Ja.